De gemeente Ljouwert wil dat studentenwenten een veiligheidskeurmerk krijgen. Daarvoor zullen de kamers en appartementen gauwers controleren worden. Op 19 oktober voelde er een dierlijk slachtoffer bij de Gruttebraan in Ljouwert. Maar het keurmerk wil de stad het betrouwen als veilige studiestad weermaatje. De gemeente van Zuidwest-Friesland had instemd met een nieuwe vaarverbinding langs de zuidelijke Roenwei van Snits. Die rent van de Geeuw ont de Woudveert. Kosten worden roest op 3 miljoen euro. Het wetter met de vertutte zuidkant van de stad mooier maatje. Vanmiddag wordt de tweede printingen van het Beelds woordenboek presenteren in Sint-Jabek. Er is zontje hier aan werken. Het zou het laatste printwerk in het beeld wezen dat verschijnt in het beeld als zelfstandige gemeente, omdat het deel uitmaakt zichzelf van de fusiegemeente Westergoor. Lutz Jacobi had bij de riedsverkiezingen in Ljouwert zo volle vakkerstemmen gekregen dat ze een zit krijgen in de gemeente Rie, zelfs wel 2. Ze giet likwijls net in de Rie vanwege haar werk in de Tweede Kamer. Joen en vannacht heel bewolkt, droeg en 5 graden. Een zwakke wind uit het noorden. Morgen eerst koud, wat droeg en zinneskien, een matige zuidwestenwind en het wordt 8 graden.